Een legaal bordeel in Middelburg moet een einde maken aan illegale prostitutie in de stad. Illegale prostitutie is in die zin erg dat je er natuurlijk geen zicht op hebt. Dus je kan zeker niet zien of er misstanden zijn. En die wil je eigenlijk wel boven tafel hebben. En dan kun je mensen helpen. En verder in deze Zeeland nu. Ontruiming na verdachte situatie. En mosseloogst komt vroeger dan ooit. Goedenavond. We beginnen in Stavenisse. De EOD heeft daar vanochtend een aantal woningen laten ontruimen nadat er een verdachte situatie in een van de woningen was aangetroffen. Het gaat om huizen aan de Dr. Bernardistraat. Eerder vanochtend was een arrestatieteam bij een van de woningen naar binnen gegaan waar de verdachte situatie dus werd ontdekt. Tegen het middaguur gaf de politie het sein veilig. De EOD heeft een onbekende substantie uit het huis gehaald en op een andere plek laten ontploffen. En in Stavenisse, daar staat onze verslaggever Justin Philipsen. Justin, weet je waarom de politie het huis heeft doorzocht? Jazeker, die inval waar je het net over hebt, die heeft te maken met een actie van de Duitse politie tegen plofkrakers. Nou, dat zit als volgt. Er zijn 5 Nederlanders opgepakt en die worden verantwoordelijk gehouden voor zeker 9 explosies bij geldautomaten in Duitsland. Nou, en daarvoor zijn meerdere huizen in Nederland doorzocht, waaronder die ene die achter mij staat in Stavenisse. En hebben ze in Stavenisse wat gevonden? Ja, bevestigd is dat er een vuurwapen is gevonden en ook een explosieve poeder is aangetroffen. Daar is nog niet zoveel over bekend. Overigens is de bewoner van het huis ook aangehouden. Die wordt als het goed is nu ondervraagd door de Nederlandse politie en vervolgens uitgeleverd aan de Duitse collega's. Ja, het zou gaan om een man uit België die in Stavenisse is aangehouden. Hoe is de situatie daar nu? Nou, je ziet het, Ariane, het is vrij rustig. Er is zelfs geen politielint meer te zien. Opvallend wel, er liep zojuist een persoon uit het betreffende huis. Dat bleek de vrouw van de verdachte te zijn. Zij zei dat ze van niks af wist, stapte vervolgens de auto in en reed weg. Dus ja, daar zijn we niet veel wijzer van geworden. Ik heb nog wel even aangeklopt bij de buurvrouw. Die deed open en zei dat ze in haar leven nog nooit zo was geschrokken. Niet alleen vanwege het kabaal van vanochtend, maar ook omdat de verdachte gewoon een doodnormale buurman zou zijn. Dus ja, tot zover. We blijven het volgen. Justin Philipsen, dankjewel. Zet het in je agenda. De spelers van voetbalclub Hoek worden zaterdag nogmaals gehuldigd. De club werd afgelopen weekend kampioen in de 3e divisie na winst op Kloetingen. Na afloop werd er toen al flink gefeest en de spelers kregen een heldenonthaal. En dat wordt zaterdag op de club nog eens dunnetjes overgedaan. Hoek gaat nu door naar de 2e divisie, het hoogste niveau in het amateurvoetbal. Geen alledaagse klus bij het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp. Op het terrein achter het museum wordt vandaag een originele Duitse Tobruk-bunker uit de Tweede Wereldoorlog geplaatst. Bovenop komt deze zeldzame Franse pantserkoepel die het bijzonder maakt. Het museum krijgt speciale hulp bij de montage. We kunnen rekenen op de hulp van de genie. Defensie is hier in het kader van een oefening. Nou, voor die mannen natuurlijk een prachtige oefening om dit bijzonder stukje historie te behouden. De bunker en de koepel kwamen van het Bunkermuseum in Den Haag. Toen dat museum ermee stopte, werden ze geschonken aan het museum in Nieuwdorp. Het mooiste is dat we iedere keer iets kunnen toevoegen wat we nog niet hebben. Want zoveel hetzelfde, ja, dat hebben we niet per se nodig. De bunker staat vanavond op zijn plek en is vanaf morgen te bekijken in het Bevrijdingsmuseum. De eerste lading hangcultuurmosselen is vandaag geoogst. Iets vroeger dan normaal. Ja, het is wel bijzonder, maar dat het zo'n mooi voorjaar is. Ze hebben 2 jaar aan touwen gehangen. De mosselen zijn door dat goede weer van goede kwaliteit. De zon heeft zijn werk gedaan. De schelpen zijn goed gevuld en al mooi blank. Dus echt wel wat de mosselliefhebber graag ziet. We veel goed beloven, veel beloven voor het seizoen. Ja. Nou, gelukkig maar, hè? Ja, we zijn tevreden. Ja. Wat nu? Wat nu? Ja, de mosselen draaien en verkopen. En dan komt het goed. Aan het werk dus? Aan het werk dus. We mooi weer hebben. De hemelvaart komt eraan en de Pinksteren, dus het is mooi voor ons. Over 6 weken begint het seizoen voor de bodemcultuurmosselen die veruit het meest gegeten worden. Die mosselen hadden het zwaar vorig jaar.
De bodemmosselen hier van de Oosterschelde, daar hebben we natuurlijk vorig jaar wel problemen gehad met veel uitval. Door een combinatie van veel regen, schuimalg, verzwakking. Ja, dus daar verwachten we wel minder volumes te halen dan we zouden wensen. Een legaal bordeel in Middelburg zou een goed middel zijn om de illegale prostitutie in de Zeeuwse hoofdstad tegen te gaan. Dat vindt een meerderheid van de politieke partijen in Middelburg. Maar er zijn ook partijen die denken dat de problemen met zo'n legaal bordeel dan alleen maar groter worden. Middelburg, een historische stad, maar het oudste beroep ter wereld, wordt er niet legaal uitgeoefend. Er is geen bordeel met een vergunning in de Zeeuwse hoofdstad. Illegale prostitutie is er wel, tot verdriet van Middelburgse gemeenteraadsleden. De bezwaren tegen illegale prostitutie is dat deze mensen niet worden gezien. Hè, dat ze de toegang tot de gezondheidszorg, wellicht geweldsdelicten. Je wilt deze mensen uit de illegaliteit halen. Illegale prostitutie is in die zin erg dat je er natuurlijk geen zicht op hebt. Dus je kan zeker niet zien of er misstanden zijn. En die wil je eigenlijk wel boven tafel hebben. Want dan kun je mensen helpen. Omroep Zeeland sprak met alle politieke partijen in Middelburg. Een meerderheid van die partijen denkt dat de illegale prostitutie minder wordt als er een legaal seksbedrijf zou zijn in de stad. Ja, klopt. En hopelijk is daar het effect van als één iemand het aan gaat vragen en je verleent een vergunning, dat daar meer mensen komen die dat doen. Zodat je het daar uithaalt en dat die mensen gewoon gezien worden. Ik vind in ieder geval dat als in Nederland prostitutie legaal is, dat je dat ook moet faciliteren. Op het moment dat iemand de prostitutie in wil, dat als inkomstenbron wil gebruiken, dat mag in Nederland, en je staat het als gemeente niet toe, dan is er in ieder geval de kans dat het illegaal gaat gebeuren. En dat voorkom je wel door dat vergunningsstelsel. Maar niet alle partijen zijn het daarmee eens. SGP, ChristenUnie en het CDA denken dat illegaal sekswerk onverminderd doorgaat als er een legaal bordeel met een vergunning zou komen. Bovendien, zeggen ze, kunnen er met een vergunning ook misstanden plaatsvinden. In de praktijk zie je dat er, omdat het een heel schimmige wereld is, dat er nog altijd heel veel onrecht, mensenhandel, uitbuiting, mishandeling plaatsvindt. Ongeacht of het legaal of illegaal is. En het is gewoon niet te controleren. De ChristenUnie is sowieso fel tegen prostitutie. Een legaal seksbedrijf met een vergunning zou de schijn wekken dat alles daar in orde is. En dat is het volgens de partij niet. Het is eigenlijk legale verkrachting, zou ik het willen noemen. Ja, legale verkrachting, zware woorden. Bij mijn studio politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, hoe is deze discussie eigenlijk ontstaan? Onlangs is er in Middelburg gesproken over de APV, de Algemene Plaatselijke Verordening. En daarin is ook die prostitutie geregeld. En er kwam toen een hele discussie op gang van hoe willen we dat nu eigenlijk vorm gaan geven, dat prostitutiebeleid in Middelburg. Maar is er wel een beeld hoe groot de omvang van die illegale prostitutie dan is? Nou, eigenlijk niet. Dat is heel moeilijk, ook omdat het illegaal is. We hebben het nagevraagd bij de GGD, bij de politie, die er vroeger over ging, en bij de gemeente. Maar er is eigenlijk geen scherp beeld van wat de omvang is, hoe groot dat is. Maar je hoorde de partij, de ChristenUnie, dan ook al zeggen van luister, met zo'n legaal bordeel gaat die illegale prostitutie echt niet verdwijnen. Kijk, prostitutie is in Nederland gelegaliseerd sinds 2000. En in Zeeland heb je verschillende steden gehad waar dit soort bordelen er zijn of zijn geweest. Hulst bijvoorbeeld heeft er 4, in Goes heb je er 2 gehad, in Vlissingen heb je er nu 1. Maar in Middelburg is dat eigenlijk nooit van de grond gekomen. Maar je ziet nu wel dat de geesten daar een beetje rijp voor worden. Want die illegale prostitutie, die brengt toch een hoop problemen mee. Het is niet zo dat er nu al meteen een aanvraag ligt, maar men speelt serieus en men denkt serieus na over het idee. Marcel de Kranen, dankjewel. 1 op de 10 leerlingen is hoogbegaafd. Voor die leerlingen kan het soms moeilijk zijn om een passend plekje in het onderwijs te vinden. Gisteren zagen we de hoogbegaafde Nova, Vidas, Verre en Madé in de uitzending, die al jaren niet naar school gaan. Op dit moment zitten er landelijk zo'n 4000 hoogbegaafde kinderen thuis. Toch gaat het in veel andere gevallen wel goed. In Zeeland zijn er 5 basisscholen die gespecialiseerd zijn in onderwijs voor hoogbegaafde kinderen.
Een van die scholen is de Tweemaster in Oost-Soeburg. Eigenlijk lijkt het als je binnenstapt best op een gewone normale klas. Alleen hebben wij dingen aangepast. Dus de instructies zijn veel korter, waarin dus vooral heel veel zelf bezig. Daardoor maken we tijd vrij in ons rooster voor extra vakken. Zoals in de bovenbouw wordt bij ons Chinees gegeven. We hebben een schaakmeester, dus ze hebben schaken door de hele school. In de middenbouw wordt er ook Spaans gegeven. En ook een stukje leren. Want vaak lukt het ze allemaal vrij gemakkelijk. En hier proberen we ze toch ook dingen aan te reiken om ze zelf iets te leren. Hoogbegaafde kinderen komen vanuit de hele provincie naar de school in Oost-Soeburg. Nou ja, omdat ik me hier veel fijner voel dan op mijn oude school. Er zijn ook meer kinderen die hetzelfde denken als ik. Mijn leerkrachten begrijpen me ook beter en zo. En dat is ook wel fijn. Ik vind het heel fijn, vooral ook voor mij, maar ook gewoon voor andere kinderen, dat als zij dat ook hebben, dat ze dan ergens heen kunnen en dan niet denken van, oh, ik ben de enige. Want er zijn echt heel veel kinderen, ook hier zo, maar ook op andere scholen die hetzelfde denken. Voor de kinderen is het heel fijn dat het er is, want we proberen zo meest passend mogelijke plek te zijn. Kinderen zitten met gelijkgestemden en dat is vooral onze kracht. Dus kinderen zitten bij elkaar, begrijpen elkaar daardoor beter en maken vriendschappen en dat is heel mooi om te zien. Ja. Vooral voor kinderen bij wie dat niet gelukt is op hun eigen school of een vorige school. Maar zodra ze dan hier komen, dat ze wel de aansluiting vinden bij leeftijdsgenootjes, dat is heel mooi om te zien. Scholen zoals de Tweemaster hopen dat er geïnvesteerd blijft worden in onderwijs voor hoogbegaafde kinderen. Zodat er voor ieder kind een plekje is. Ik denk dat dat ook wel de toekomst is, dat er zo goed mogelijk gekeken wordt naar de kinderen van wat hebben ze nou nodig. Ook zien we hier nog steeds kinderen binnenkomen, dus het is ook nog steeds nodig dat dit onderwijs er is. Ja. En ook wij proberen ons weer steeds te ontwikkelen en beter te worden. En we proberen echt die passende plek te zijn voor een kind die dat zo hard nodig heeft. Het blijft deze dagen wisselend bewolkt in Zeeland. Wel was het vandaag iets frisser en zakte de temperatuur op sommige plekken weer onder de 20 graden. De temperaturen die zakken de komende dagen nog iets verder weg. En tegen het einde van de week en in het weekend mogelijk wat regen. Goed voor de boeren en goed voor de tuin. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.